Do you want to know the future? Ik hoor al muziek. Ja, we gaan beginnen. Ik zie echt zo'n authentieke orkestje en ik kom aan bij een haag van bloody, scary types. Ze zeiden niks, ze zaten allemaal aan me. En dan kom ik op een pleintje met alleen maar de meest mooi aangeklede mensen. Die zijn met elkaar aan het dansen en die hebben het leuk. Ik had me voorgenomen om alles even heel rustig te bekijken en de tijd te nemen. En me niet gek te laten maken door de omstandigheden. Nou, dat is nu al niet gelukt. Daar zit iemand, dus ik denk, oh, hier moet ik naar binnen. Oké, nou moet ik even heel goed gaan opletten. Hello, Tosca. Een waarzegster. Please sit down. Bienvenida al Día del Topo. Thank you. Welcome to the day of the mole. Today, you will receive some secrets. Secrets that will help you in your search for the mole. Yes. Please, point to a card. Someone outside is wearing this symbol. Find it and ask for a topito. Whether or not you find this person, you must return here within 10 minutes. If you have the topito, I will give you an exemption. I believe you call it a vrijstelling. Vrijstelling. All right. Your future will be determined tonight, here and now. Ik heb 10 minuten. Oh, maar ik heb geen horloge. Ik heb ook geen telefoon. Hoe lang zijn dan 10 minuten? Degene die rondloopt met dat parapluutje heeft de topito. Ik had een heel rondje gemaakt en ik kwam een mevrouw tegen met een echte paraplu. Ik was op zoek naar iemand met een paraplu. Do you have a topito? Ja, weet ik veel. Ga op zoek naar de paraplu. Ik nog een rondje en ik begon een beetje te panikeren. Ik denk, ik vind die paraplu niet. Oh, you're wearing things. Op een gegeven moment zie ik iemand met een soort ketting. Oh, ik moet op zoek naar iemand met een ketting met een paraplu. Het is werkelijk het teken en niet het ding. Sorry. Do you have a topito? Toen had ik na 3, 4 mensen een mevrouw met een paraplu. Very impressive. Thank you. You were too fast for the mole. The mole was watching you select a card and also went to find the person with the symbol.
at the same time you did. Really? You have managed to shape part of your future in this game. So please, point to another card. You have earned a freestyling for episode 3. I wish you success in this game, Thank you. and perhaps we will meet again. I would love to. Deze vrijstelling. Toekomend. Voor aflevering 3. Het is de eerste opdracht. Het is meteen mega overwhelming. Er gebeurt van alles. Je bent ook echt meteen in Mexico, dus het is ook welcome to Mexico. Mijn eerste reactie toen ik dat feest opkwam was eigenlijk ontlading. Van oké, we zijn begonnen. Het is super vet. Maar ja, er gebeurde zoveel dat ik ook een beetje... Ik dacht ook, ik moet wel opletten. Ik werd een beetje overrompeld door de hoeveelheid feestgedruis en drukte en chaos en prikkels. En ik moest wel even, moest wel even mezelf herpakken om niet op dat feest te willen blijven. Hello, Anna. Hallo. Ik zag een soort van outdoor spookhuis met allemaal mannen en vrouwen met een soort skelet op het gezicht. En ik voelde me ontzettend ongemakkelijk, want ik wist niet of ik nou daar iets mee moest doen. Het is zoveel en zoveel schmink en zoveel mensen. Allemaal handen die naar me toe gaan. Ik was eerlijk gezegd te verbijsterd om iets uit te brengen. Maskers, gewaden, handschoenen. Welkom, I guess. Iedereen begint ook direct aan me te plukken en te graaien, links en rechts. Ze keken me alleen maar aan. Dat was best spannend. Ze zoeken je echt op. De meest prachtige, kleurrijke creaties. En dan weet je gewoon, nu moet je alert zijn. Ik sta er echt met mijn mond vol tanden. Van wat gebeurt hier eigenlijk? Ik denk, ik moet echt scherp zijn. Please, point to a card. Pick one. Just point. This one. Okay. Someone outside is wearing this symbol. Find it and ask for a topito. A topito. Whether or not you find this person, you must return here within 10 minutes. Dus mijn opdracht was om in 10 minuten de persoon met dat plaatje van die kroon te vinden. Hello, fans. Bienvenido al Día del Topo. Welcome to the day of the mole, Yep. Thank you. Today, you will receive some secrets, Case. Secrets that will help you in your search for the mole. Ik heb iedereen aangeraakt, maar ik zag de kroon niet. Please, point to a card. 10 kaarten werden neergelegd en ik moest er eentje zelf kiezen. That one. En er kwam een bel uit. Ik dacht wel, oké, nu moet ik wel de goede dingen kiezen. En ik had de paarse vlag.
Ik heb niet gekeken, ik heb gewoon in één keer tak gedaan. En dat was een kaart met een piramide erop. Yes. Someone outside is wearing this symbol. Find it and ask for a topito. A topito. Hola. Gracias. 10 minuten zou volgens mij genoeg moeten zijn om dat plaatje te vinden. Hola, chica. Hola, no. Ik kan me bijna niet voorstellen dat ik niet genoeg kettingen heb omgedraaid om die kroon te vinden. Ik heb de kroon dus niet gevonden. Dat frustreert me mateloos, want hij was daar wel. Did you manage to collect the topito? No, I didn't. I couldn't find it. That's unfortunate. Maybe the mole was too fast for you? De mol. The mole was watching you select a card and also went to find the person with the symbol at the same time you did. De mol was ook op het feest, wat ik heel erg relaxed vind. Maar die heeft ook gezocht naar die kroon. En hem dus waarschijnlijk, althans dat denk ik dan, eerder gevonden dan ik. Als een kip zonder kop ben ik die mensenmassa ingegaan. Maar ik moest het wel binnen 10 minuten dus doen. Ik heb allemaal kettingen omgedraaid en gekeken. Ik wou natuurlijk wel die topito hebben. Het was chaotisch. Vind er maar eens een piramide tussen. Ik kon hem niet vinden, ik werd er helemaal gek van. Red. I love red. Rosario, whether or not you find this person, you must return here within 10 minutes. Ik zie een mariachi-band, ik hoor leuke nummers, ik begin te dansen. Een cactus, zal dat iets betekenen? Zou het een hint zijn naar de mol? Justin, if you have the topito, I will give you an exemption. I believe you call this a freestyle. Hoe vind ik dit? Jeroen, ask for a topito. Het was het symbool van een schaar wat naar een vrijstelling leidt. Rian, your future will be determined tonight. Ik trok de kaart met een paars hart. Dat moest ik gaan vinden. Ik krijg de zeemermin Babs, you can go. en ze zegt ga. En ik ga. Ik ren echt als een mannen. Ik ga er echt helemaal voor. Ik denk, deze is van mij. Op een gegeven moment werden de Polonaise gedaan. Dus die hele Polonaise, al die dingen bekeken. Yes. Hi. Un tupito. Tienes un tupito para mí? Oké. Zoek een schaar. Nou, dat lukte. Dat lukte heel snel. Ik heb 100 mensen gehad volgens mij. Allemaal kaartjes kijken. Iedereen. Ik heb staan graaien en doen. Ja! Topito. En toen had ik hem. Did you manage to collect the topito? Very impressive. You were too fast for the mole. Right. Ah, ja. Please, point to another card. You have earned a vrijstelling for episode 2. Als het me lukte om in aflevering 2 terecht te komen, dan heb ik hiermee een grote kans, hoop je, om in aflevering 3 terecht te komen. Ik moest hier 1 kaart kiezen uit 3 kaarten. En daar kwam een vrouw uit.
Maar wat dat nou betekende? You have earned a vrijstelling for episode 1. Maar ik had een vrijstelling. Het was een beetje uit wanhoop maar paniek heel veel rondrennen en zoeken en kijken. Ik werd redelijk gefrustreerd, dus ik ging nog sneller lopen. Ik liep daar langs allemaal dansende mensen. En ik dacht op een gegeven moment dat ik hem dus gevonden had. Can I have a topito? Een vrouw met een paarse vlag. Topito? Or no topito? Sorry. Ik weet het niet. Ja, ik dacht dus dat het hem was. Iedereen had een verschillende symbool op de ketting, maar het is allemaal niet de bel. Uiteindelijk dus de man gevonden die hem wel om had. Pito. Pito? Keek heel vriendelijk, ook wel hulpvaardig. Topo. Dier de topo. Maar op een gegeven moment liep hij weg. En toen wist ik van ja, ik ga die Topito niet krijgen. Nee, het is mij niet gelukt. Dus ja, dan maar weer terug naar de waarzegster. Did you manage to collect the Topito? I did not. Maybe the mole was too fast for you. Maybe. Perhaps we will see you again. I wish you success. Thank you. Ik heb wel gewoon echt mijn best gedaan. Nou ja, ik hoop dat de rest het gewoon ook allemaal verkloot heeft. En daar was hij, pistoletje. I got the bread. Ik ben 5 minuten met opdracht 1 bezig en ik heb die Topito op zak. Hey. Go, yes! You have earned a vrijstelling for episode 1. Ik heb een vrijstelling. Bizar. You have earned a vrijstelling for episode 2. Let's go! You have earned a vrijstelling for episode 1. Wow. Before you go, the mole asked me to tell you that it was so nice shaking your hand when you entered this party. Shit. Het is niet zomaar een feest waar je in loopt. Dit is de mol. Wel heel sneaky, hè? Een hele sluwe mol hebben we dit, ja. Ja, ik wist het. Tuurlijk. Zie je wel, dat was het moment dat ik op moest letten. Goddomme man. Ik heb gewoon de hand geschud van de mol. Heb ik het toch gemist? Dat heb ik gevoeld, dat heb ik gezien. Maar ik heb geen idee. Nou, oké. Goed om te weten. Game is on. Ik heb het niet gezien. En ik haat mezelf daarvoor. Ja, we zijn begonnen. The game is on. Welkom, Toos. Je zit in Wie is de Bom. De Mol is dit avontuur in Mexico wel heel brutaal begonnen. Met directe en risicovolle duels tijdens de viering van de Dia del Topo. 9 kandidaten hebben de Mol de hand geschud. En 1 voor 1 speelden ze tegen de Mol. Ze hoopten op een vrijstelling, zodat ze geen test hoeven te maken en ook niet kunnen afvallen. Terwijl de Mol precies dat ongezien probeerde te voorkomen. Want, zoals je zult merken, die vrijstellingen kunnen in de volgende opdracht geld opleveren. Het mag duidelijk zijn,
De kandidaten zijn gewaarschuwd. Steeds als ze met opdrachten geld willen verdienen voor de pot, zal de mol die proberen te saboteren. De uiteindelijke opbrengst gaat naar de winnaar. Degene die aan het einde van de reis het antwoord weet op die ene vraag. Wie is de mol? Dag Fons. Hey Rick. Welkom in Mexico. Merci. Jouw zoektocht naar de mol is begonnen. Gisteravond heb je die zelfs al een hand gegeven. Ja. Of ben jij de mol? Degene met voorkennis, die weet wat er nu gebeuren gaat. En die daarom gisteravond probeerde te voorkomen dat er vrijstellingen in het spel kwamen. Gisteravond is het jou niet gelukt om een vrijstelling te bemachtigen. Andere kandidaten wel. Dat betekent dat jij nu op achterstand staat in het spel. Maar daar kun je wel wat aan doen. Hallo? Anna. Dag Justin. Rick. Welkom in Mexico. Dankjewel. Het is jou gisteravond niet gelukt om een vrijstelling te bemachtigen. Andere kandidaten wel. Maar daar kun je nu wat aan veranderen. Oké. Je gaat zo met elke kandidaat in gesprek, 1 op 1. Probeer te achterhalen wie er wel een vrijstelling heeft. Als al die gesprekken achter de rug zijn, moet jij anoniem 1 stem uitbrengen. Op de kandidaat van wie jij zeker denkt te weten dat die een vrijstelling heeft. Heb jij gelijk? Dan is diegene zijn vrijstelling kwijt. En dan komt er €1000 in de pot. Oké. Want elke weggestemde vrijstelling levert €1000 op. En daarom wilde de mol gisteravond voorkomen dat er vrijstellingen in het spel kwamen. Voor jouw informatie. 6 medekandidaten hebben een vrijstelling. Ik had bijna de noodzaak om een schone onderbroek aan te trekken. Want wat baalde ik daarvan? 6 vrijstellingen, dat is ontzettend veel. En dat betekent dat jullie met deze opdracht €6000 kunnen verdienen. Dat is lekker. Dus dat is voor mij, zonder vrijstelling, dubbel winst. Ik wil sowieso de vrijstelling eruit, maar krijg er ook nog eens €1000 voorbij. Die kant op. Dus ja, waarom zouden we niet proberen al die vrijstellingen eruit te krijgen? Oké, er is nog hoop. Maar wie gaat vertellen dat hij een vrijstelling heeft? Ik zou het zelf niet doen. Paps. Rick. Dag Rick. Dag Kees. Goedemorgen, Tooske. Welkom in Mexico. Dankjewel. Het is jou gisteravond gelukt om een vrijstelling te bemachtigen. Gefeliciteerd. Dankjewel. Gefeliciteerd. Dankjewel. En ik dacht al, Rick, dit zeg jij altijd, maar dan komt er altijd nog iets achteraan.
Tenminste, als je die vrijstelling bij de volgende opdracht niet kwijtraakt. Toen ik die vrijstelling had bemachtigd, toen dacht ik al bij mezelf... dit is te mooi om waar te zijn zo snel. Dus die ga ik zeker verliezen. Want dat zou zomaar kunnen gebeuren. Oh, ik dacht nee. Ik stortte eigenlijk ter plekke in. Maar dat kun jij voorkomen. Zorg ervoor dat niemand erachter komt dat jij een vrijstelling hebt bemachtigd. Je gaat zo met elke kandidaat in gesprek, 1 op 1. Probeer te achterhalen wie er ook een vrijstelling heeft. Maar stemt er iemand op jou, dan ben jij ook je vrijstelling kwijt. Misschien een schrale troost, maar voor elke weggestemde vrijstelling komt er wel €1000 in de pot. Succes. Dank je. Ik zal maar heel eerlijk zeggen, ik zat eigenlijk niet zo aan dat geld te denken. Ik zat er gewoon aan te denken, ik wil een zekerheidje dat ik doorga. Ik vond €1000 voor zo'n vrijstelling best heel veel geld. Maar eigenlijk het allerhardste stemmetje in mijn hoofd was... maar niet die van jou. Maar niet die van jou. Jij houdt de jouwe. Jij houdt de jouwe. Dat wordt een staaltje liegentoast. Ga maar verzinnen wat je gaat zeggen. Maar zorg dat ze niet aan die van jou komen. Ik kijk er gewoon naar uit om met 9 andere personen op reis te gaan. En ik ben heel nieuwsgierig wie dat dan zijn. Nou, je ziet iedereen voor het eerst en je hebt al gelijk wel je ogen op een paar mensen. Met wie ga je dit spel spelen? Nou, jij eerst. Oké. Wat wil je weten? Heb jij een vrijstelling? Nee. Jij? Nee. We moesten dus met elkaar gaan speeddaten. We kregen 3 minuten. En in die 3 minuten mocht je alle vragen stellen. Over natuurlijk die vrijstelling. Heb je hem wel of heb je hem niet? Oké, jij eerst vertellen? Ja, oké. Ik heb het niet. Dus ik kan je nu ook... Ik baal als een stekker, want ik heb hem niet. Heb jij een vrijstelling? Heb jij een vrijstelling? Ik heb geen vrijstelling. 1 voor 1 met alle kandidaten in gesprek. Wie ligt er niet? Stel dat jij echt geen vrijstelling hebt, hè? Want ik weet, maar ik geloof jou om een van de reden. Dan is het in ons belang dat die andere vrijstellingen er allemaal uitgaan. Het zijn er 6, zeg ik. Je wil geld verdienen. Oké, en jij stelt voor dat we dus gaan kiezen? Dat we een verdeling maken als iedereen op een ander zit. Dan is alles eruit. Maar dan hebben we wel evenveel kans. Wat in principe natuurlijk wel een goed idee van haar was... als je wil dat er €6000 in de pot komt... en dat niemand meer een vrijstelling heeft. Alleen ik zat er net een beetje anders in dan zij. Ik had wel een vrijstelling en die wil ik graag houden. Ik heb er ook niet één, want ik was fucking te laat. Hoe ging het met jou? Het was een complete chaos. Toen we daar binnenkwamen, toen we die handen kregen, weet je wel... toen dacht ik al van, de mol zit hier sowieso tussen. Dus ik was gewoon heel gefocust op de mol spotten. En hoe ging het bij jou? Heb jij? Nee. Heb jij hem? Ja. Dat is wel heel nice. Ja. Maar het is wel heel eerlijk dat je dat zegt. Want als ik dan dus nu op jou stem, dan hebben we geld in de pot. Ja. Nou ja, mijn strategie was dus verwarring zaaien... en op zo'n manier bekennen dat ik hem heb, terwijl ik hem ook echt had... dat mensen denken hij liegt. Dat is eigenlijk mijn strategie. Ik ging dus eerst... ik dacht logisch na. Dus ik ga eerst zeg maar de buitenring op. Toen ging ik de tegenstelde richting heen rennen. Ja? Ging ik gewoon zo kijken. En toen weer niet. Toen ik hoorde 6 kandidaten met de vrijstelling, dacht ik, oké. Heeft de mol een vrijstelling? Heeft de mol geen vrijstelling? Wat is er gebeurd met die andere 4? Ik had heel veel vragen. Maar wat ik wel wist is, ik moet de mijne houden. Maar vond je iets? Nee, het is... Nee, helaas niet. Ik vond het wel interessant, want ik kreeg wel bij een aantal mensen heel sterk het gevoel... Nou, ik vertrouwde ze gewoon niet. Iedereen gaat zeggen dat hij hem niet heeft. Ja. Dus daar hebben we gewoon niks aan. Nee. Maar ik denk dat iedereen veel meer kans heeft als iedereen op een ander gaat. Ja. Dus als we nou een verdeling maken en tegen elkaar zeggen wie op wie moet... dan hebben we gewoon alles eruit en hebben we het meeste geld in de pot. Oh, slim. Ik denk, als we allemaal stemmen op degene met wie we het eerste gesprek hadden... dan stemt iedereen op iemand anders. Dat is zo slim. Dus dan doen we dat allemaal. Ja. Dus we stemmen allemaal op iemand anders? Ja. Ik vond dat geniaal en ik ging daar gewoon in mee. En dat betekent misschien ook dat ik de mijne verlies. Daar heb ik vrede mee.
Want ik zou het niet kunnen hebben als ik mijne verlies en er zijn nog 3 mensen met een vrijstelling. Dat vind ik echt gevaarlijk. Oké. Nou, dat is een beetje samen. Ja, nice. Die 3 kwartier waren gewoon gevuld met allemaal wisselingen van tafel en van, zeg maar, gesprekspartner. We bedachten eigenlijk dat iedereen moet stemmen op degene waar ze het eerste gesprek mee hadden. Want dan stemmen we allemaal op iemand anders. Dus dan gaan ze er allemaal uit. En dan hebben we ook het meeste geld. Je denkt, ik leg het gelijk even op tafel, hè? Ik ga ervoor. Ja, dat is duidelijk, ja. Je maakt voor het eerst echt mee, zeker 1 op 1, hoe mensen praten. En hoe ze je aankijken en waar ze wel of niet op reageren. En de een die gaat gewoon wam dat gesprek in. En de ander die leunt rustig achterover en die kijkt jou eens aan. Dus het is ook best wel uitzoeken nog. Een beetje ontdekken van, wat voor vlees heb ik met jou in de kuip? Je theorie heb ik al gehoord. Ja, volgens mij statistiek heb jij er een. Oh, ja. Ik heb er geen. Ik moet nu mijn reet redden. Dus ik heb gelogen, de mussen vielen van het dak. Zo hard heb ik gelogen. Wat moest ik zoeken? Ik moest een hart. Een hart? Ja. Ik had een paraplu. En ik was te laat, omdat ik echt op zoek ben gegaan naar iemand met een paraplu. Ja. Lukte het? Nee. Gewoon iemand met een fysieke paraplu. Want ik dacht, ik moet op zoek naar een... Want ik weet natuurlijk wel niet wat die andere kaarten waren. Ik heb altijd begrepen, als je liegt, dat je dan zo dicht mogelijk bij de waarheid moet blijven. Ik heb ook een vrouw gevonden met een paraplu. Oh, dus ik je hebt was niet heel op dat blij. ding gekeken? Nee. En toen bleek dat ik op zoek moest naar iemand met een ketting. Met een ding, met een paraplu. Omdat ik niet wist dat het ging om dingen, want ik had een paraplu. Heb jij er een? Nee. Ik heb nog nooit zo'n stelletje leugenaars bij elkaar gezien. En het hield ook niet op. Heb jij een vrijstelling? Nee. Ik had echt verwacht dat ik er 10 minuten over zou doen. Het ging in 2, 3 minuutjes had ik hem. Ben je eerlijk? Ja, ik ben eerlijk. Ik heb het gevoel dat je acteert. Dat kan, dat snap ik, dat je dat bij mij denkt. Maar ik had hem niet. Je bedoelt nu? Ja. Ik ben niet altijd eerlijk, maar dit is wel wat het is. Ja. Ja. Is er ook de paraplu? Wil jij in mijn tas kijken? Ja, dan heeft niemand er één. Die is heel makkelijk. Dat stem ook op iedereen gestemd. Ik denk dat het allemaal vertrouwen is. Wie heeft er een vrijstelling en wie niet? Met die vraag begonnen we deze opdracht. De vraag is nu eerder, wie had er een vrijstelling en is hem nu kwijt? Ik stem op Tooske. Ik vind haar verhaal te vaag om geloofwaardig te zijn. Er waren 6 vrijstellingen in het spel. Jullie konden €1000 verdienen per vrijstelling die werd weggestemd. Ik breng mijn stem uit op Babs. Ook al heb ik Babs gezegd dat ik dat niet zou doen. Babs, jij bent jouw vrijstelling kwijt. Datzelfde geldt voor Jeroen. Er is een soort plan om op de eerste te stemmen die je hebt gehad. Maar ik denk dat ik voor Jeroen ga, omdat ik die zekerder weet. Dat hij er een heeft. Helaas. Kees, ook jij bent je vrijstelling kwijt. Het eerste gesprek wat ik had was met Kees. We hebben met de groep afgesproken om allemaal te stemmen op degene waar we het eerste gesprek mee hadden. Rian, helaas. Rosario, ook jouw vrijstelling is weg. Tooske, jouw vrijstelling is niet meer. Ik zou graag 6 vrijstellingen willen hebben van jullie. Ik was zo blij dat het was gelukt. Ik vroeg me wel meteen af, is het nou het communistische plan van Anna? Of was het nou verwarring die ervoor gezorgd heeft dat toch alle 6 vrijstellingen eruit zijn? Dank je. Het is wel heel interessant hoe dat gekomen is, maar ik ben wel tevreden. Niemand een vrijstelling. Dus we beginnen de test allemaal gelijk. En dat wilde ik eigenlijk vooral. Dus de les van vandaag is, we zijn geen kloten opgeschoten. De verwarring alom. Iedereen is verward en gaar en overprikkeld van alle theorieën. En je kan dus niemand vertrouwen. 6 vrijstellingen weggespeeld. Dat betekent het enorme bedrag van €6000 in de pot. Een hele mooie prestatie. Wie oh wie
Nou, niet een van die leugenaars is mijn stem. Nou, dat geloof ik helemaal niks van. Ik wil even herverdelen. Ik ben voor Anna. Oh, nou. Zoek het uit. Ja, ik ben voor Anna. Ik ben ook voor Anna. Ik niet. Het was Anna's tactiek, toch? Ja. Ja. Ik denk dat ik ben Anna niet dit het voor meest... Just. Ik denk dat Oké, wie zijn er voor Anna? Echt? Anna, jij bent ook voor Anna. Ik ben ook voor mij. Wie zijn er voor mij? What the fuck? Huh? Voor nu heb ik het geld. Is dat een goede positie? Ja en nee. Kan ik hier misschien wat trucjes mee gaan doen? Ja en nee. Ik waardeer wel het vertrouwen als penningmeester voor nu. Als penningmeester? Ja, ik heb wel het geld. Penningmeester blijven. Maar ik denk dat het een roulatie goed is. We zijn nu voor het eerst bij elkaar en het is voor nu heel gezellig. Maar het is vooral informatie zoeken. Want ja, niet iedereen schijnt eerlijk geweest te zijn over op wie ze dan ook gestemd hebben. Het plan van de groep is in ieder geval niet gelukt. Ik denk dat bijna niemand zich aan dit plan heeft gehouden. Want ik hoorde van de meeste mensen dat ze op iemand anders hebben gestemd dan degene waar ze het eerste gesprek mee hebben gehad. Ja joh, ik heb het is ook gewoon veel... Heb jij weer Jeroen gestemd? Ja, ik wist zeker dat hij hem had. En op wie heb jij gestemd? Op Justin. En op wie heb jij gestemd? Op Jeroen. Ik stem op Rian. Want ik weet zeker dat zij een vrijstelling heeft. Toen wij eenmaal hadden gestemd, heb ik tegen Rian gezegd dat ik niet op haar heb gestemd. Vervolgens kwam Rosario naar mij toe. En die vroeg op wie ik gestemd had. Toen dacht ik, kan ik deze man vertrouwen? Dus ik had gezegd dat ik op Rian ging stemmen. Wie heeft er dan op Rian gestemd? Geen idee. Oh, dat was Fons. Ik hè? Ja, het op Rian gestemd. Nee, ik dacht dat jij het ging doen. Ik heb op Jeroen gestemd. Zeg, ik dacht dat jij het ging doen. Is dat Nee, ook slim maar wat jij nee, nu ik heb doet? op Rian gestemd. Het is wel heel snel dat je dit Ik heb je echt gepakt. En het was een soort van test, misschien wel, om te kijken of ik dat zou zeggen of niet. En ik heb het super hard gezegd in de groep. Maakt me helemaal niks uit. Ik vertrouw het toch niet. Gewoon op mij gestemd. Lekker. Ja. Waarom geloof je wel Rosario en mij niet? Ja, hij ging er als een sluwe vos mee om. We komen aan op een heel mooi plein. En ik kijk om me heen en ik zie eigenlijk alles wat je verwacht van Mexico. Vlaggetjes, kleurtjes, kleurrijke gebouwen. Je hoort een bandje op de achtergrond, verliefde stelletjes. Het is echt romantiek zoals je van Mexico verwacht. Maar ja, we komen aan bij Rick. Dus de romantiek is vrij snel voorbij. Kandidaten. Ik heb 5 mensen nodig met een scherp oog voor detail. Wie? Ja. Oké, ik heb er meteen 5. Jullie mogen die kant op. Ja, basically, ik heb een oog voor detail. En de juiste persoon voor de job. Jullie 5 medekandidaten gaan elk een zelfportret van Frida Kahlo naschilderen. Oh. Welk zelfportret? Daar moeten jullie achter zien te komen. Ja. Elk schilderij van jullie medekandidaten dat jullie kunnen koppelen aan het juiste Kahlo-portret levert €500 op voor de pot. Om die koppeling te kunnen maken, moeten jullie eerst die schilderijen verzamelen. Hier op het plein staan 5 kisten met daarin 25 werken van Kahlo. Ik heb zo 3 mensen nodig die die kisten gaan openen. En ik heb 2 mensen nodig die daarna gaan beoordelen welke Kahlo-portretten nageschilderd zijn. Dus 3 mensen die kisten openen en 2 beoordelaars. Wie is goed in Kahlo? Ik wil wel beoordelen. Ik wil ook wel beoordelen. Oké? Dan mogen de 2 mensen die gaan beoordelen, Rian en Babs, Ja. jullie mogen met mij mee. Kom maar. Ik vond dat beoordelen wel interessant. Want dan zou ik dus te zien krijgen wat die andere kandidaten uit het eerste groepje, uit het oog van detail groepje, hadden gedaan. En dat leek mij wel hele relevante en belangrijke informatie. Wij gingen met z'n 5 naar een park. Het Frida Kahlo Park. En er stonden 5 bedden. Verschillende kleuren.
En dan mochten wij plaatsnemen. Het liggen, dat was omdat Frida Kahlo zelf bij leven half verlamd was. Naar aanleiding van een auto-ongeluk. Dus zij werkte heel vaak liggend vanuit bed. Oké, waar werken we mee? Oké, oh my god. Niet die aap ook allemaal. Oh my god, oké. Ik heb 2 koorden. En die moet ik alle 2 tegelijkertijd vastpakken en naar beneden trekken. En dan zie ik daar, iets verderop, het schilderij. Een zelfportret van Frida Kahlo. En dit moet ik nu na gaan doen. Zij moesten die schilderijen gaan maken. Wij moesten die schilderijen zien te pakken te krijgen. Deze is sowieso... Op dat plein stonden allemaal kisten en een soort poppenkast-setting. Oké, hier moeten we... hier aan? Cijferslotjes, Toos. Elke kist stonden 5 schilderijen van Frida Kahlo rechtop. En die zaten allemaal vast aan een klein gekleurd cijferslotje. Oh, Frida. Kwam opeens een schilderij van Frida Kahlo naar boven. En op dat schilderij stonden allemaal cijfers. 856. Oh, 6. 872. 872. 872. Ho. Dus er waren 25 getallen op dat schilderij. En wij moesten als een idioot zorgen dat we met het juiste getal het juiste cijferslotje openmaakten. Doe wat. Doe 872 bij die. Nee, ik had 692. Ik zie geen steek, jongens. 872 zei je? Ja. Ja, zonder een leesbril zie ik dat niet. Nee, ik zie dat ook. Ja, ik heb er één. Oh my god, ik heb er één. Wat moet ik daarmee doen? Dat gaat heel makkelijk eigenlijk. Heb je een makkelijke tekening? Aap. Alleen een aap? Nee, met Kahlo. Ik heb 4 vogels, man. Oh, wat kut. Ik had 4 vogeltjes, 4 papegaaien. 1 unibrow natuurlijk. Klein zonnetje, dat hoort erbij. 3 ringen hier, hand erover daar. Sigaretje hier aan. Hoe vertaal ik dat met mijn 0 skills in verven op een canvas? Unibrow niet vergeten, jongens. Ja, nee, dat is the one. Jongens, alleen de details, hè? Alleen de details, maar het moet toch ergens op lijken? Niet aan. Ik zag planten, er waren insecten getekend. Er was een aap en een kat getekend. Er was een soort ketting. Allemaal details, die moest je in je opnemen. En dan ging je dus vanuit je geheugen ging je het allemaal natekenen. Oh my god. Dat is moeilijk. Oké, 684. Ah! Nee, niet. Jeetje. 174482. Ja, ik heb er één. Ik ga hier bij dat ding staan en ik roep getallen. Ik heb 856. Jongens, ik ga gewoon hier staan. Ja. Oké. En ik roep getallen, want ik zie geen moer van die slotjes. We hadden al vrij snel besloten. Ik had mijn bril niet bij me, mijn leesbril. Ik blijf al bij dat bord staan. Die meiden die gaan rennen. Oké, komen ze. 173. 173344. Doe ik op alle kleurtjes. 625418. 970482. Doe er maar steeds 2. 970482. Maar dit onthoud ik allemaal echt niet. 970482. Ik heb er één. Ja, oké. Kom maar hier. 924581. Op al je sloten. Deze draait niet. 924. Ik dacht, ik doe dit, maar er staan zoveel apen op. Justin, er is een trucje. Wat is het? Als je door je wimpers kijkt, dan zie je wat het belangrijkste is van een schilderij. Oh ja, ik ben echt aan het nadoen natuurlijk. Dat is weer niet goed, hè? Ik had geleerd ooit van mijn tekendocent dat als jij schildert, dan moet je door je wimpers kijken. Want dan zie je hoe realistisch het eigenlijk is wat je aan het maken bent. Ja, ik denk dan ook voor details toch alles? Nee. Ja, kut. Ja, bij mij is er nog geen detail te bekennen, zal ik je heel eerlijk zeggen. Ja, maar je moet ook niet vergeten, anderen moeten het begrijpen, hè? Ja, maar dat is nu al te laat voor. Zeg even als je die getallen hebt gedaan. 481, toch? 92581. 583? 581. Nee, die heb ik al geprobeerd. Uiteindelijk heb ik toch maar mijn leesbril erbij gepakt. Ben ik mee gaan doen met die slotjes. Wat was deze, Louis? Kees. Ik heb er een, ik heb er een. Ik weet zeker. Ik weet zeker. 0. Ik heb er één. Kijk, doe 929 daar. Juist, zie je? Ik herken ze wel. Ik heb nog nooit zo talentloos gevoeld als op dit moment. Nou ja, Jip is gonna save the day. Nou,
Dat gaan we nog even zien. Ik kan natuurlijk tekenen, maar schilderen is gewoon een heel ander vak. Hey Jip, Ja? hoe maak ik vlechten? Ja, ik doe altijd zo een soort driehoekjes aan elkaar. Zo. Zo. Ploep, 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 ploep. Thanks. 2, 4, 5. 692 hebben die al gehad? Nee, hè? 692? Hebben die al gehad? Kees, kom op. Op een gegeven moment weet je natuurlijk ook niet meer welke nummers je hebt geroepen. Heb jij 349 gehad? 349 heb ik volgens mij overal al gedaan. 183. Hebben we die niet al gehad? Nadat wij, ik denk, een stuk of 8 schilderijen uit de kist hadden getrokken, wist Kees niet meer zo goed welk cijfer hebben we eigenlijk al op die slotjes geprobeerd. Jij staat bij dat schilderij, hè? Ja, nu! Oh ja, wel. Oh, ja, Sorry. vuur, Kees. Oké, Sorry. hier doet hij het niet. Ook dat je denkt, er zit ook totaal geen diepte in of zo bij mij. Wat in je schilderij bedoel je? Nou, gaat toch op. Het lijkt wel Mr. Potato Head gewoon. Kan toch niet? Nee. Niet. Nee! Godver... Ik denk dat dit hem is. Dit kan echt niet. Dat je gewoon denkt, ja, je bent overal mee begonnen, maar detail? Wij hebben nu van verschillende schilderijen hebben we dan een kopie, maar ze zijn dus allemaal een beetje anders. Uiteindelijk hebben wij van de 25 tot 12 van die schilderijen uit die kisten weten te trekken. Wat ik volgens mij nog niet eens een hele slechte score vind achteraf. Rian en Babs, we hebben 5 nageschilderde portretten en er zijn 12 verzamelde werken. En het is aan jullie om te beoordelen dus welke portretten door jullie medekandidaten zijn nagemaakt. Eén van jullie mag zo naar boven naar de nageschilderde portretten om daar te kijken. De ander gaat naar de verzamelde schilderijen. Wie gaat waarheen? Ik ga naar boven. Akkoord? Vooruit. Ik heb een aanbod voor jullie. Om een betere beoordeling te kunnen maken, mogen jullie schilderijen bijkopen. Blind. €100 per stuk. Hier staan er 12. We hebben er nog 13. Daarmee vergroot je de kans dat je deze opdracht goed afrondt. Nee. Ik zei meteen tegen Rian, ik wil geen geld uitgeven. Want dan waren we dus ook redelijk veel geld kwijt. 13 schilderijen, €100, €1300 kwijt. We kopen niet. Dat betekent dat jullie nu 5 minuten hebben om de schilderij en het nageschilderde portret aan elkaar te koppelen. Succes. Oké. Ik begin met een schilderij met veel geel, zwart, een groene omgeving, een paarse strik in het haar en een kruis, geen kruis, een ster met kettingen. Wat? Hè? Op haar gewaad een zwart iets. Wat? Ik ga even door. Het was eigenlijk een soort zoek de verschillen om uit 5 versies van elk schilderij het origineel te pikken. En dat konden we dan doen als de schilders goed de details hadden verwerkt. Maar ja, wij hadden 25 schilderijen moeten krijgen, 5 per portret. Maar we kregen er maar 12 in totaal. En wij wisten überhaupt niet of die originele erbij zaten. Hier met 2 vogels op de schouders, 2 vogels tussen de armen. Ja. Ja? Is de rechtervogel helemaal rechtsboven, is die blauw of geel? Geel hoofd. Oké, check. Ja, Oké. Dan kom ik hier bij de volgende. Dus dat is een heel druk met heel veel bladeren erachter. Er zit iets op de schouder. Een aapje. Een aap, ja. Aapje, een aap. ja, oké. Oké, en zit er een arm van die aap om haar nek of niet? Kan ik niet zien. Oké, volgende. Volgende. Met een rode ketting met een teken erop. Ja. En ik zie nog got it. Ja, die heb je? Ja. Oké. En dan de volgende zie ik hier is met heel veel lichtroze een hele grote tooi-achtig iets op het hoofd met een een witte lelies. Met... Ja. Oké. Ik twijfel dus nog over die met die rode haarband en die aap. Ja. Die aap zit op de linkerschouder. Ja, dat klopt. Maar de vraag is de rechterschouder vrij?
Daar wappert ook nog iets van rood. Er wappert, ja, maar rood. Oké, maar wappert er ook iets van aap? Nee, er wappert niks van een aap. Oké, dan hebben we hem. Oh, dus ik zie nu een arm eromheen. Ik denk dat dit een arm is. Ja, maar waarom benoemde je dat net niet? Ik kom daar nu ineens mee. Net zei je dat die schouder vrij was. Ja, omdat op de schouder zie ik alleen iets roods. En die arm komt van veel lager. Eigenlijk vanaf hier komt die arm. Oké. Heb je er wat aan? Ja. Van beneden. En ik dacht, ja, wie fixt dit? We hebben het gedaan, het klopt, het is goed. Babs en Rian, hebben jullie de schilderijen geselecteerd die jullie medekandidaten moesten namaken? We gaan het zien. Ze lijken op het eerste gezicht op elkaar. Maar dit schilderij is niet goed. Want het schilderij dat ze hebben nageschilderd, daarin draagt Frida Kahlo een gelere blouse. Ja. Ja? Oké. Daar zit er niet bij. Ja, Oké. zit er niet bij. Ja. Ligt niet aan ons. Oké. Volgende. Hier is echt een aardige poging gewaagd, vind ik. Maar dit is niet het origineel. Want hier zit 1 vlinder te veel. Helaas, niet goed. Oh man. Nummer 3. De sigaret ontbreekt. Ik dacht dat het een ring was. Je hebt hier opnieuw het verkeerde schilderij gekozen. Maar hij zat er wederom niet bij. Hij zat er wederom niet bij. Nee, ja. Het is de derde die er niet bij zit. Ik heb jullie de kans gegeven om schilderijen bij te kopen. hè? Ja. Nummer 4, ook weer met oog voor detail gemaakt. 1 detail dat jullie over het hoofd hebben gezien. De doorlopende wenkbrauw. Ontbreekt bij deze. Is ook niet het goede origineel. We gaan naar het laatste schilderij. Ja. Wat vinden jullie zelf? Ja, dit is hem. Dit is hem, hè? Dit klopt. 1 schilderij. Goed. Ja. Dat is wel gênant. Het is wat het is. En hier hadden we de meeste struggles over. Oh, dit is het. Ik heb voor jullie €500. En ik ben benieuwd hoe jullie dit gaan uitleggen. Ja. Fijne avond. Nou, dank je. En tot morgen. Ja. Dus wij hadden bij moeten kopen. Maar hoeveel schilderij moet je kopen om het goede schilderij te vinden? Dat ging door mijn hoofd. Hoeveel moet je er dan kopen? En wat heb je er dan aan? Want hoe weten wij wat het goede schilderij is? Die begonnen wel een soort van te juichen toen we binnenkwamen. Want die waren heel benieuwd wat de eindscore zou zijn. We hebben er maar 1 goed. Oh, en wat zou... Degene die we goed hadden was eentje met de schouder, aap op de schouder. En bij de andere schouder liep het door. Maar wat was er nog meer te doen? De rechterschouder ging door. Er was toch maar 1 schilderij waar een aap op de linkerschouder zat. Die was voor mij. Zo liep. Ja. Die was goed. Hoe wist jij wat een echte originele Kahlo was? Want jullie moeten op details letten. Dat is verteld. Op het einde pas. Ja. Ik stond boven en toen vroeg Rick, wil je nog bijkopen? Want dan mochten we schilderijen bijkopen. Wat kostte het per schilderij om te kopen? 100. Dus je alle schilderijen had gekocht, had je in principe €1200 kunnen verdienen. Maar zij hebben ervoor gekozen om geen schilderij te kopen. En daarmee hebben ze dus maar €500 verdiend. Dat is een keuze waar ik graag bij was geweest. Maar wat had het voor jullie makkelijker gemaakt? Als wij meer schilderijen hadden opgeleverd? Want ik denk, jullie zaten wel op een sleutelpositie als ik heel eerlijk ben. Klopt. Als je de mol bent, dan wil je toch niet gaan schilderen. Want dan kan je dus maar €500 uit de pot halen. Dat is wel weinig. Als mol wil je denk ik wel meer. Dus ik denk dat eigenlijk de sleutelpositie lag bij de kistjes. Wat ik ook moeilijk vind, is dat jullie elkaar dus ook echt controleren. Zij ook niet. Wij hebben bij wel zeker. Het is tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het gedrag van de mol. Voor degene met de meeste fouten is het spel voorbij. De mol hoeft nooit naar huis. Het voelt echt weer een beetje alsof
een soort examen moet doen. En dat ik me afvraag, ben ik wel goed genoeg voorbereid hierop? Want ik ben gewoon bang dat ik net 1 vraag meer fout beantwoord dan Pietje of Jantje. Mijn verdenkingen zitten eigenlijk op Fons, op Justin en op Jip. En als een soort outsider die nu wel een beetje aan het stijgen is, Babs. Ik heb wel het idee dat ik veel uit deze aflevering heb kunnen halen. En ik ben wel een beetje bang dat ik te snel in een tunnelvisie ga belanden. Dus ik probeer mezelf een beetje soort van te remmen. Maar ergens ben ik wel zelfverzekerd. Ik zit nu al zo op eigenlijk 2 mensen. En ik wil natuurlijk weten of ik het aan het rechte eind heb. Dus ik wil dat gaan proberen. Ik wil gewoon kijken of ik de juiste richting opgeslagen ben. Tooske die heeft gelogen tegen mij over die vrijstelling. En de ander is Jip. En Jip die laveert door alles met een grapje. Even met de haren wapperen. Soms een knipoog. En dan moet je weer lachen. Maar wel dat ik denk, dit is een hele slimme tactiek om niet op te vallen. Fons heeft natuurlijk ook wel nu... heeft hij nu wel mij erbij gelapt of niet? Dus dat weet ik nu ook niet meer. Moet ik Fons nog geloven? Ik weet het niet. Ik heb werkelijk geen idee. Ik verdenk sowieso Justin, denk ik wel. Hij deed ook niet echt zijn best om naar die vrijstellingen goed eruit te werken, terwijl hij zelf ook geen vrijstelling had. Dus dat vond ik gewoon best wel gek. Ik denk Tooske, want die is zo de goede kandidaat aan het zijn, dat ik dat ook niet helemaal vertrouw. En Rian. Jip staat heel hoog op mijn verdenkingslijstje. Zij is heel scherp, heel erg met haar omgeving bezig. Babs blijft toch heel erg verdacht. En Jeroen heeft ook een voordeel, want hij spreekt Spaans. Dus misschien krijgt hij wel veel meer mee dan wat wij doorhebben. Ik ga mij inzetten op veel mensen. 4, misschien wel 6. Ik heb een geheugen als een zeef en een handschrift als een tandarts. Dat zijn 2 slechte zaken voor Wie is de Mol. Want in dat molboekje, ja, er staat wel het een en het ander in. En we hebben ook dingen opgeschreven. Maar voor de helft van de tijd denk je, ja, waarom zou ik opschrijven wie slippers heeft? Ik denk dat ik zo breed mogelijk ga. Mijn tactiek is om gewoon de statistiek voor me te laten werken. Dus ik ga gewoon kijken van, oké, in welk groepje zaten de meeste mensen. Ik heb natuurlijk wel een paar mensen die ik iets verdachter vind dan anderen. Maar ik ga in de grote lijnen gewoon puur kijken waar zaten de meeste mensen. Ik zou zeker kunnen stemmen op Jip, omdat ik had toch een beetje het gevoel dat zij een achter de schermen mol probeert te spelen. Ik zou ook op Anna stemmen. Zij kwam met het plan. En ja, ik weet niet. Het lijkt me wel leuk om een hele aanwezige mol te hebben. Uit alles wat ik in het verleden heb gezien op televisie, heb ik geleerd dat het heel onverstandig is om nu in te zetten op wat voor onderbuikgevoel dan ook. Dus ik ben enorm huiverig voor deze test. Kandidaten. Ongemerkt de mol een hand geven. Juist de persoon naar wie je op zoek bent. De toekomst voorspeld krijgen. Je vrijstelling bemachtigen.
en weer kwijtraken. Ontdekken wie er glashard kan liegen. En €6500 voor de pot verdienen. En dat is nog maar het begin. Voor de meesten van jullie. Maar voor één van jullie houdt het avontuur vandaag op. En dat is degene die de test het slechtst heeft gemaakt. 3 kandidaten hadden hier heel ontspannen kunnen zitten. Waren er niet dat jullie gisteren alle vrijstellingen weggestemd hebben. En dus is het speelveld weer gelijk. En gaat alles, maar dan ook alles, over jullie kennis van de mol. We gaan eens kijken hoe het daarmee gesteld is. Justin. Zo. Jip. Allemaal handjes. Handjes. Iedereen. Gefeliciteerd. Kees. Goed gedaan. Rian. Ja. Lekker. Paps. Ik dacht ze gaan winnen. Fuck. Oh, lieverd. Ja. Helaas. Knuffel? Ja, was het lieverd? Ja. Jezus. Och, lieverd. Oh god. Ik dacht serieus dat ze ging winnen. Ja, ons fanatiekje. Hoe ben je? Troepie. Leuk. Ja. Fuck. Zeker. Een tequilaatje klappen. Doei, Babs. Hé, dat is zo heftig. Wat een mindfuck. Ik sta echt... Als Ik mensen ben zo weggaan, blij. dat ze Ik tranen was in heel elkaar, maar ik voel het verdrietig wel. voor haar ook. Babs, Ja. hoe gaat het? Ja. Ja, het is kloten. Kloten. Ja. Hoe kijk je terug op die test? Ik weet niet zo goed waar het fout is gegaan. En dat zullen wel meer mensen zeggen die afvallen natuurlijk. Ik denk dat ik misschien meer had moeten spreiden. Hoe kijk je terug op de afgelopen dagen? Het was echt een bizar avontuur. Het is echt... Ik denk dat ik nooit meer zoiets ga meemaken. Dus ik heb echt bizar genoten. Ook al was het van korte duur. Je had gewoon eigenlijk een vrijstelling. Ja, ik weet het. Ja. Ja, dat is pijnlijk. Dat is heel pijnlijk. Iedereen moet stemmen op degene waar ze het eerste gesprek mee hadden. Want dan stemmen we allemaal op iemand anders. Babs, jij bent jouw vrijstelling kwijt. De eerste aflevering afvallen is al vervelend. En dan wetende dat ik een vrijstelling had kunnen hebben. Ja, dat had er niet dus... veel verschil. Nee. Ja, dat is balen, maar ik kan er niet terugdraaien. Nee, helaas. Tot ziens.
Ik bedoel, het kan alle kanten op. Het is always the unexpected. Maar vind bij sommige afleveringen vind ik het zo gek als mensen gaan huilen wanneer er iemand weggaat. Maar Ja, nu, het is nu super snap ik intens. waarom. Ja, dat is gewoon... Iedereen huilt ook. Jeetje. Dat is niet te doen. This Topito is for you. Guard it well. You will need it in the future. Het is tijd voor de Molympische Spelen. C3, C5, C... Sorry, C1, C3, C5, C9. Als je klaar bent, hand omhoog. Wachten! Nu! Wij gaan deze berg beklimmen. Holy shit, jongens. Oh mijn god, oh jongens, ik zie daarboven een touw. Ik krijg het echt heel erg heet en hele klamme handjes.